Even naar mijn vrienden die roken, want ik heb nog nooit gerookt. Er zijn een paar tips en tricks die jij, denk ik, kan gebruiken. Zorg dat je je eigen sigaret hebt. Zorg dat je je eigen aansteker hebt, je eigen vloei, je eigen tip, je eigen wiet, je eigen pollen. Zorg dat je alles hebt voordat je naar buiten gaat. Ik zie dat heel veel mensen van mijn vrienden en kennissen altijd ja, aanstekers lopen te stelen en doen alsof ze niet hebben gestolen. Je kan niet naar buiten gaan en willen roken en je hebt niet eens rookgerei. Dus je gaat bij iedereen zeggen, heb je wat te roken? Want moet ik het voor je rollen? Hey, deze vloei is niet goed. Ik draai buitenste binnen, binnenste buiten. Wat? Mensen, schoudertasjes zijn om te vullen met dingen die je die dag nodig gaat hebben. En als jij vindt dat je een wietroker bent en je ruikt ook echt naar wiet, want je jas is echt wieterig. Zorg ervoor dat je wiet hebt als je naar buiten gaat, of pollen of wat je ook rookt. Zorg dat je lange jas waar je al die bier en accessoires in zet die jij die dag nodig gaat hebben. Zorg dat het dingen heeft, dat in jouw jas dingen zit die jij nodig gaat hebben die dag. Bijvoorbeeld klein geld om ja, je bier te kopen of je ja, sterke drank, want ze hebben die kleine sterke drank. Ik wil geen reclame noemen, dus dat gaan we niet doen. Maar het begint met een Surinaamse naam, Glen. Zorg ervoor, jongens, stelen jullie niet mensen hun aansteken. Ik zie dat heel veel vrienden geïrriteerd raken als je hun ja, speciale aanstekers steelt. Niet die doorzichtige rood, geel, groene, maar gewoon die speciale. Die als je het aandoet lijkt alsof het een aansteker is eigenlijk voor de barbecue. Want ze lopen met zwaar geschut die aansteker. Dus die mannen irriteren zich aan jou als je je aangesproken voelt. Je jas ruikt naar wiet, maar je hebt geen wiet. Je ruikt naar bier, maar je hebt geen bier. Dat betekent je moet die jas naar de stomerij brengen. En als jullie willen glimmen net als mij, ja, denken jullie ook aan eten en drinken. Drink een smoothie van Mr. Simos of de Semos gel van ons. Dan glim je hoe ik zo glim. Dat Ubuntu. Maar hoe moet ik het uitleggen? Je irriteert de hele groep van je vriendenkring als je deze dingen niet hebt. Dus zorg ervoor, als je met die kleine tasje gaat, die Gucci tassen die je bij Said online hebt gekocht, want het is Louis Vuitton, het is niet waar, die Louis. Dus zorg ervoor dat je dit hebt. Dan iboom, weet je, pollen kost 10 euro, maar zo is ook, ja, nasi speciaal. Maak keuzes in het leven. En als je niet werkt of geen inkomen hebt, neem niet zulke dure hobby's als roken en drinken. Begin bij, ja, solliciteren. Laat dat de hobby van je worden. Lobby, baba.